Goedenavond allemaal en welkom bij de webcast Aan de Slag met VectorVest deel 3. De webcast heeft als doel om nieuwe abonnees beter vertrouwd te laten worden met VectorVest. De webcast bestaat uit 3 delen en na deze 3 webcasts zullen we ieder tabblad overlopen hebben. Ik bespreek de belangrijkste zaken van iedere tab, zodanig dat u na deze 3 webcasts de basis van VectorVest kent. Weet dat u achteraf de link van de webcast via mail ontvangt en dat u dan de webcast op uw eigen tempo kan herbekijken. Bepaalde delen opnieuw laten afspelen, etc. Neem zeker pen en papier met de hand, zodanig dat u notities kan nemen. Agenda voor vandaag? Wel, ik overloop volgende tab, de Unisearch, Backtester en de Portfolio. Op het einde mag ik ook nog een aantal kortingen aanbieden. En weet dat ik telkens een selectie presenteer van ieder tabblad waarvan ik vind dat u het zeker moet kennen. Voor de mensen die nieuw zijn, nieuw abonnee, die backtester, dat is misschien wel het moeilijkste van allemaal, dat is ook geen must. Dat is iets wat ik in workshops voor u doe, dus ik doe de backtests, ik geef u de resultaten. Maar het is wel voor mij belangrijk dat u weet wat er allemaal mogelijk is in de software. Het backtesten, het omzetten naar een portfolio en dat dan die portfolio in de toekomst gewoon blijft verder lopen. Goed, de tabblad Unisearch. We gaan daar mee starten. Dat is een heel interessante tab. Die Unisearch vind ik bijzonder leuk. Dat is onze krachtige zoekmachine waarbij u op zoek gaat naar aandelen die voldoen aan parameters die u zelf belangrijk vindt. Er zijn door VectorVest zelf meer dan 250 zoekopdrachten aangemaakt. In de Amerikaanse database zitten er meer dan in de Europese. U ziet hier links alle mapjes. Nu, die mapjes, dat gaat u natuurlijk niks zeggen, maar in die mapjes zitten natuurlijk allerlei searches. Hoe kan u die searches allemaal alfabetisch tevoorschijn krijgen? Klik hier bovenaan op A tot Z. En wat ziet u dan? Allerlei searches. Als er een groene driehoek voor staat, dan is het een long search. Als er een rode driehoek voor staat, zoals hier, dan is het een short search. Als u op eender welke search gaat staan, dan ziet u rechts de parameters, met andere woorden de voorwaarden waaraan de aandelen moeten voldoen. Onderaan ziet u een vakje comments. Bij een aantal searches heeft u een woordje uitleg, bij sommige searches niet. U kan dus AZ klikken, dan heeft u alle zoekopdrachten alfabetisch tevoorschijn, zoals nu. Of, als we daar nog eens op klikken, dan worden de zoekopdrachten onderverdeeld in gele mapjes. In die gele mapjes zitten bijvoorbeeld, hier ziet u, searches short. Alle short-strategieën zitten bij elkaar. Searches retirement, searches prudent, searches candlesticks, bottom fishing. Mocht u aan bottom fishing willen doen, extreem zwaar afgestrafte aandelen gaan opzoeken, misschien toch met goede fundamentals, bij bijvoorbeeld als u vermoedt dat we dicht bij een bodem van een correctie zitten. Dus u ziet het, die zijn automatisch al onderverdeeld in mapjes. Ik kom zo dadelijk terug over die mapjes. Nu, als u VectorVest helemaal onder de knie heeft, dat gaat echt niet na 1 dag zijn, maar u gaat wel merken dat u na een week, na 2 weken, na 3 weken al heel veel heeft bijgeleerd. Door niet op uzelf alles te moeten uitzoeken, maar door alle support die voorhanden is. En we hebben heel veel webinars, we hebben een snelstartcursus, we hebben workshops die altijd worden afgesloten met Q&A. En u kan via mail ook altijd uw vragen stellen. En als je dus VectorVest onder de knie hebt en u zou er zich aan wagen om zelf een strategie te gaan aanmaken, dan raad ik u aan door het overzicht te bewaren door zelf mapjes aan te maken. Dat is 1. En 2. De search, de strategie, een duidelijke naam te geven. Zo ziet u dat ik onder mijn map, onder mijn eigen voornaam allerlei mapjes heb gemaakt. Je zou kunnen zeggen, ik maak strategieën op basis van ETF's, op basis van earnings per share, dividendstrategie die ik heb gemaakt, om allerlei searches zit ook van alles in. Dus interessant is dat je zelf zo'n gele mapjes maakt en dan de strategie die maakt dat u die ook een naam geeft. Nu, hoe maakt u zo'n geel mapje aan? Linksbovenaan, drop-down menu, kiest u voor New Group.
2023, we zijn de 10e maand, we zijn de 29e test, want dan weet ik dat ik dat achteraf kan verwijderen. Hier kan u eventueel een woordje uitleg geven. Vervolgens klikt u op Add en u zal zien hier onderaan staat effectief 2023, 1029 test. Alles staat alfabetisch. Hetgeen u nu hebt aangemaakt staat hier onderaan. Maar volgende keer als u Vectorvest inlaat, dan gaat dat wel hier bovenaan staan. Goed. Hoe dat we een strategie gaan aanmaken, dat ziet u zo dadelijk. Maar eerst, dit is heel belangrijk, stel dat u nieuwe abonnee bent, dan is het belangrijk om te weten, om te ontdekken wat soort belegger u bent. Sommige beleggers die gebruiken enkel fundamentele analyse, anderen enkel technische analyse. En het goede nieuws, dat is dat beide beschikbaar aanwezig zijn in Vectorvest. Maar ik ga het eerst hebben over de fundamentele belegger onder u. En Vectorvest stelt dat er 4 soorten fundamentele beleggers zijn. Om te bepalen wat soort belegger u bent, dan kijkt Vectorvest naar de relative value en de relative safety. Beide noteren op een schaal van 0 tot 2, hoe hoger, des te beter. U ziet hier in de stockviewer, onder de tab viewers, ziet u dus alle aandelen. In Amerika 9154 aandelen. Nu, als u de juiste definitie wenst te kennen van relative value en relative safety, dan klikt u op een willekeurig aandeel, rechtermuisknop View Full Stock Analysis Report. U kan het in het Engels opvragen, maar u kan het ook inderdaad in het Nederlands opvragen door hier in het drop-down menu te kiezen voor Dutch. Wat is de relative value? Wel, de relative value is een indicator die het lange termijn koerspotentieel weergeeft. Op een schaal van 0 tot 2, hoe hoger, des te beter. De relative safety kijkt naar de houdbaarheid en de voorspelbaarheid van de financiële prestaties van een bedrijf. Relative safety gaat kijken naar de debt-to-equity ratio, de evolutie van de omzet, de historiek, marktkapitalisatie, de dividendpolitiek, waarbij we niet zozeer kijken naar de dividend yield, maar vooral naar de payout ratio en naar de verwachte groei van het dividend. Maar het allerbelangrijkste is de effectieve kwartaalresultaten. 90% van de bedrijven met een hoge relative safety kloppen de analistenverwachtingen bij het rapporteren van kwartaalresultaten. Nu, hoe de koers reageert, dat hebben we natuurlijk nooit in de hand, maar als belegger gaat u natuurlijk beter slapen als u weet dat uw aandelen beter presteren dan wat analisten verwachten. Wat vindt u zelf belangrijk als belegger? Kijkt u bij uw aankopen vooral naar de relative value of naar de relative safety? Nu, Vectorvest stelt dus dat er 4 soorten beleggers zijn. En we gebruiken de relative value en de relative safety om uit te maken wat soort belegger u bent. We hebben de prudent of de voorzichtige belegger. We hebben de agressieve belegger, de conservatieve belegger en tot slot hebben we de speculatieve belegger. Een prudent investor, een voorzichtige belegger dus, wenst enkel aandelen met een relative value hoger dan 1 en een relative safety hoger dan 1. Een voorzichtige belegger wenst dus eigenlijk enkel het beste van de twee. Hij is enkel geïnteresseerd om op lange termijn beter te presteren dan de markt. En de beste manier om aan deze strenge eisen tegemoet te komen, is het kopen van ondergewaardeerde aandelen met een mooi lange termijn koerspotentieel en bedrijven met houdbare en voorspelbare winsten. Een agressieve belegger, hij wil uitstekende prestaties behalen. Bijvoorbeeld een stijging van zijn kapitaal van meer dan 20% per jaar. Daarvoor is hij bereid om een substantieel risico te nemen om dat doel te bereiken. Een agressieve belegger zoekt vooral naar grote winnaars en aandelen met een hoog opwaarts potentieel. Hij houdt vooral van groeiaandelen waarvan de koers sterk stijgende is. Deze aandelen worden gekenmerkt door een hoge relative value, maar door een lage relative safety en een hoge relative timing.
Agressieve beleggers worden vaak geassocieerd met momentumbeleggers. Door de hoge volatiliteit van deze lage relative safety aandelen kunnen agressieve beleggers op lange termijn substantieel beter of slechter presteren dan de markt. Conservative investor of een conservatieve belegger, hij koopt aandelen, maar hij houdt er niet van om veel risico te lopen. Hij is vooral geïnteresseerd in het behoud van zijn kapitaal en hij is blij met het behalen van returns die overeenkomen met het gemiddelde van de markt. Conservatieve beleggers kopen vooral lage groeiaandelen die stabiele prestaties behalen en die vooral solide dividenden uitkeren. Deze aandelen worden gekenmerkt door een lage relative value en een hoge relative safety. Conservatieve beleggers zullen op lange termijn vrijwel zeker winst maken, maar niet noodzakelijk beter presteren dan het marktgemiddelde. En tot slot hebben we de speculative investor of de speculatieve belegger of trader. Speculatieve beleggers zijn op zoek naar grote winsten en ze hebben totaal geen oog op het risico dat ze daarbij lopen. De fundamentals van waardering en veiligheid zijn voor speculatieve beleggers totaal niet belangrijk. De speculant koopt enkel aandelen omdat er een hype rond is, of aandelen waar rond veel geruchten circuleren, bijvoorbeeld overnamegeruchten. Felle koersbewegingen zijn ideaal voor de speculatieve belegger. Aandelen met een lage relative value en een lage relative safety zijn onvoorspelbaar en bijzonder volatiel. Zonder een exact gevoel over wanneer te kopen en wanneer te verkopen, zullen de meeste speculanten op lange termijn geld verliezen. Nu, hoe bepaalt u wat soort belegger u bent? Wel, het beste is om al uw aandelen in een watchlist te steken. Ik ga nu naar de viewers. Ik klik op watchlist viewer. En hier bij My Watchlists ziet u een watchlist welke belegger ben ik. Dit zijn een aantal aandelen die ik in deze watchlist heb gezet. Ik heb zo'n watchlist gemaakt met een aantal aandelen die ik interessant vind om op te volgen, of aandelen die ik zelf in portefeuille heb, of aandelen die ik ooit in portefeuille heb gehad. Voor alle duidelijkheid, u weet het, dit zijn geen aankoopadviezen. Onderaan deze lijst ziet u de watchlist average. En wat zien we daar? Deze 12 aandelen hebben een gemiddelde relative value van 1,18 en een gemiddelde relative safety van 1,42. Relative value hoger dan 1, relative safety hoger dan 1. Wat zijn we dan? Een prudent of een voorzichtige belegger. Doe dezelfde oefening voor uzelf en ontdek zo wat soort belegger u bent. Nu, wat kun je daar dan mee doen? Wel, vervolgens gaan we naar de Unisearch. En stel dat blijkt dat u een voorzichtige belegger bent, zoals ik, dan moet u eens gaan neuzen in de map Searches Prudent. Hier vindt u allerlei searches die interessant voor u kunnen zijn als u een voorzichtige belegger bent. Maar mocht blijken dat u een agressieve belegger bent, dan moet u eens gaan kijken in de map Searches Aggressive. Stel dat u tot de conclusie komt dat u een conservatieve belegger bent, dan is deze mapje de place to be voor u. Searches Conservative. En wie weet, stel dat je toch een speculatieve belegger bent, dan moet je eens gaan kijken in Searches Speculative. Vier soorten beleggers op basis van fundamentele gegevens voor de belegger die gebruik maakt van fundamentele analyse. Maar ook voor de belegger die gebruik wenst te maken van technische analyse is er van alles beschikbaar. We hebben enerzijds onze eigen momentum indicator, namelijk de relative timing, maar we hebben anderzijds ook de gewone technische analyse indicatoren. Nu, we gaan eerst kijken naar onze eigen momentum indicator, de relative timing. We gaan dus nu een eigen search maken. En ik wil aandelen die een hoog momentum hebben, bijvoorbeeld aandelen met een relative timing van hoger dan 1,50. Hoe gaan we dat doen? Linksbovenaan klikken we hier op New Search. De eerste keer is het altijd wat zoeken, maar ik ga het met u stap voor stap overlopen. Aandelen gaan automatisch gerangschikt worden op VST, op Master Indicator. Als u dat niet wenst, dan klikt u erop
En dan ziet u primary sorts. Ik ga nu zeggen, oké, ik wil de aandelen met de hoogste relative timing bovenaan. Drop-down menu. Ik klik op de R. En dan moet ik een beetje scrollen, want er is vrij veel met een R. Maar hier zien we RT descending. Dat betekent dat de aandelen met de hoogste RT, die gaan bovenaan komen. En ik wil nu aandelen bijvoorbeeld met een relative timing van 1,50 of hoger vandaag. Hoe doen we dat vandaag? Date of time doen we time of search. U zou ook kunnen zeggen, nee, aandelen die 3 dagen geleden of zoveel weken geleden aan die voorwaarden voldoen. Nee, op dit moment kies ik time of search. Bij parameter hebben we het over aandelen. U ziet de keuze, aandelen, industrieën of sectoren. Ik kies aandelen en dan de relative timing. Ja, dat is een beetje zoeken in het begin, maar weet dat de belangrijkste zaken zitten onder capital appreciation. Ik ga ze met u even overlopen misschien. VST, value, RVRS, relative timing. Verwachte winstgroei, aanbeveling, earning yield, earnings per share, price to earnings, growth, de GPE, de verwachte winstgroei delen door de price earnings, price to sales ratio, sales per share, comfort index en... Dat gaan we straks zien. Geef me alle aandelen die bijvoorbeeld binnen de 3 dagen kwartaalresultaten rapporteren. Dus relative timing zit onder capital appreciation. Onder dividend analysis zit alles met betrekking tot dividenden. Price volume, kan je bijvoorbeeld de stop loss toevoegen. Alles van sales zit hier. De marktkapitalisatie, de sales growth, de effectieve sales van de afgelopen 12 maanden en het aantal uitgegeven aandelen. En dan kan je ook nog gaan gebruiken, filteren op vectored fields en u kan zelfs uw eigen fields gaan maken. Maar we gaan heel eenvoudig beginnen. Ik wil aandelen met een relative timing hoger dan 1,50. Dus time of search nu, parameter, geef me alle aandelen. De relative timing zit onder capital appreciation, hier relative timing. Die moet hoger zijn dan 1,50. Bij operator kiezen we hoger of gelijk aan. Ik kies nu hoger of gelijk aan. En dan bij value moeten we gewoon 1,50 ingeven. Hoe doet u dat? Als u daarop klikt, krijgt u dit. U krijgt de keuze tussen verschillende mogelijkheden. Als u gewoon een waarde wilt ingeven, 1,50, kiest u custom value 1,50. Ik sorteer op relative timing. Dus als we nu de search laten lopen... Dan ziet u dat de aandelen worden gesorteerd hier op relative timing. Ik zal de kolom iets breder maken. Ja, ik heb nogal een vervelende muis. Die is toe aan vervanging. Voilà. Terug in orde. U ziet dat ik gesorteerd ben op RT. Dus u ziet, dit zijn aandelen of ETF's met een hoge relative timing. We gaan eens kijken. Dan moeten we wel natuurlijk gaan kijken op 3 maanden. Dit aandeel heeft een dramatische grafiek tot afgelopen week. Dat is het minste dat ik kan zeggen. Dus afgelopen week is dat naar boven geschoten. We gaan eens verder kijken. U ziet hier grafieken op een maand. Op een maand van 5 naar 10 dollar. Deze ETF Shorts, hefboom 3 zie ik, van 19 naar 29. Maar u weet wel hoe gevaarlijk hefbooms zijn. Dus zo ziet u allemaal aandelen of ETF's met een bijzonder hoog momentum. Nu, naast de relative timing hebben we ook de belangrijkste technische indicatoren. En u vindt die onder andere in de map ProTrader. De map ProTrader laat u toe om de populaire technische indicatoren op zichzelf te gebruiken of meerdere technische indicatoren tezamen in één search. Ik laat u nu de meest populaire zien. De meest populaire zijn ja, die crossovers. Hè. Bijvoorbeeld hier het 50 en een 200-daags SMA crossover. Dit is een hele populaire. Geef me alle aandelen waarbij het 50-daags SMA, het voortschrijdend gemiddeld, is gegaan doorheen het 200-daags SMA in de voorbije dag. Koers hoger dan 1, voldoende volume, we sluiten pink sheets over de counter uit en we sluiten ETF short uit. We gaan eens kijken. Het zijn natuurlijk slechte beurstijden, dus dat gaat niet al te vet zijn. 4 aandelen. Dus van de 9000
154 aandelen die wij volgen, hebben er 4 afgelopen vrijdag een Golden Cross. We gaan eens kijken naar de grafiek, want u kan dat natuurlijk gaan bekijken. Ja, oké. Okay. Dat heb je dan mijn overname, vermoed ik. 50-daags, 200-daags. U ziet het, 50-daags is nipt door in de 200-daags gegaan. We gaan naar de volgende. Ook hier ziet u, het 50-daags is een fractie hoger dan het 200-daags. 50-daags gaat door het 200-daags een Golden Cross. En ook hier. U zou het minder streng kunnen maken door hierop te klikken en zeggen 50 moet doorheen de 200-daags gaan in de voorbije 5 dagen bijvoorbeeld. Weet je dat we dan wat meer gaan hebben? Absoluut. We hebben er toch al iets meer. Ik heb nu maar de top 10 aangeduid ook. Dus je ziet dat je hier wat mee kunt spelen. Je zou het moeilijker kunnen maken, both averages moving up, dat zowel dus het 50 als het 200-daags aan het stijgen zijn. Oké, we hebben dus de MA, de Simple Moving Average, maar we hebben ook de EMA, Exponential Moving Average, en de WMA, het Weighted Moving Average. Nu, het is niet alleen het 50 en het 200-daags SMA, want u kan het zelf gaan liggen aanpassen. Kijk hier, ik open terug dat 50 en dat 200-daags en dan ziet u, geef mij het 3-daags, het 4-daags, het 5-daags SMA. Of geef mij bijvoorbeeld aandelen waarvan de koers nu door het 200-daags SMA gaat. Dus je kunt dat hier allemaal gaan liggen aanpassen zelf, in bepaalde mate. Wat hebben we hier nog allemaal? Ja, dit zijn voorgebouwde strategieën door Vectovis zelf, maar u kan ze natuurlijk zelf gaan maken. Geef me alle aandelen die door hun weerstand breken of alle aandelen die door hun support dalen. Bijvoorbeeld door de support, graph all. Best grafiek dan misschien op 6 maanden of op een jaar zetten. En dan gaan we eens kijken naar support resistance. En dan ziet u hier dat dat aandeel afgelopen vrijdag door de support is gegaan. Hier ook. Vrijdag was hier de slotkoers en dan zijn we door deze support gegaan. En zo verder en zo verder. Wat hebben we nog? Ja, DPO, MA, SMA killer. Dit is de populaire, weet ik. Geef me alle aandelen waarbij de MACD boven de signal line is gegaan in de voorbije 2 dagen en waarbij de RSI boven de 30 is gegaan in de voorbije 2 dagen. Ook hier kan ik er een paar laten zien. Wacht, die support resistance ga ik afzetten. Die moving averages ook. MACD. De histogram wordt nipt positief en de RSI gaat boven de 30. Voilà. Dus zo heb je bijzonder veel mogelijkheden met de ProTrader. U ziet ze hier. Maar u kan natuurlijk beginnen van MACD crossover. Dit allemaal verwijderen. Eén voor één dus. Allemaal verwijderen en dan zelf zaken gaan liggen toevoegen. Bijvoorbeeld, ja, nu heb ik natuurlijk iets te veel verwijderd. MACD crossover bij alle aandelen met een RS boven de 1,20. Ik zeg maar ietske. Dus je kan zelf dan op basis van deze searches kan u parameters toevoegen of gaan verwijderen. Nu die ProTrader, hoe ziet dat? Ja, er is meer, hè? Er is meer. Dat moet ik eerst zien. Hier heb ik het in mijn workshops van november even over hebben waarschijnlijk, de Near Perfect Indicator. Dat is een instapmoment, uitstapmoment. Ja, bijvoorbeeld. Wat zou ik zeggen? Ik ga nu Adobe's erbij nemen. Dat moet hier allemaal af zijn. MACD af, RSI af. Ik ga bijvoorbeeld Graph Layout nemen. Near Perfect Indicator. Dat is iets nieuw en
Ja, dit is echt op korte termijn, hè. Dus het 5 en het 40-daags SMA van de relative timing als in- en uitstapmoment. Maar ik vind dat je dan heel veel erin en eruit gaat. Maar dit vind ik beter. Het 5 en het 40-daags van de stoploss. Je gaat er bijvoorbeeld in bij, als het 5 doorheen het 40-daags SMA gaat van de stop, dan bent u er hierin aan 3,65. En het zou kunnen zijn dat u er morgen gaat uitvliegen. Wanneer gaat u eruit? Als het 5-daags SMA van de stop onder het 200-daags gaat. Dus dat is die near perfect indicator op de grafiek. Dat heeft iedereen. Als u dat via de Unisearch wenst, dat zit ook in ProTrader. Die ProTrader, hoe zit dat nu? Wel, mensen met een realtime abonnement, die hebben ten allen tijde realtime, zolang u realtime abonnement heeft. Als u zegt, ja, realtime, dat hoeft voor mij niet, dat is ook wel wat duurder. Maar ik wil wel die ProTrader, want ik bekijk het soms ook wel vanuit technisch standpunt. Wel, dan kan u ProTrader aankopen. Dat is een eenmalig bedrag. Dus dat is niet een abonnement, ja, dat is ieder jaar te betalen. ProTrader is een eenmalig bedrag. U hoeft dat dus niet ieder jaar opnieuw te betalen. Normaal gezien is ProTrader €495, maar ik mag het u tijdens deze webcast €100 aanbieden, namelijk €395. Ook op de workshops mag ik dit altijd aanbieden. Nu, ik zou zeggen, voor... Wacht, kom maar inbeelden, hè, dat je dat nooit hebt geprobeerd, dat je zoiets zet van, zeg, moet ik dat direct kopen? Nee, iedereen kan het altijd ene keer gratis uitproberen gedurende een maand. Nu, een maand, voordat je het weet, is ze voorbij. Dus ik zou zeggen, test het uit, van zodra dat je wat tijd hebt, ook als je Vectorvest wat onder de knie hebt, dan kan je ProTrader altijd gaan uitproberen. Dat aanbod is altijd geldig. Mail ons gewoon belgium@vectorvest.com. Zet er twee zaken in. 1. Ik wens ProTrader uit te proberen. Gratis. En 2. Non-converting. Dat betekent, na 30 dagen loopt het gewoon af en moet u niets betalen. Dus zet dat er altijd bij. Non-converting. Zodanig, als u na die 30 dagen besluit van, amai, dat is toch wel iets heel handig. Ik wil dat echt hebben. Dan kan u het aankopen. Maar als u het niet nodig vindt om het te kopen, als u zoiets heeft van, ja, nee, het is niks voor mij, dan bent u na die 30 dagen zeker dat er niets wordt aangerekend. Voilà. Goed, nu gaan we eens kijken hoe dat u een strategie zelf maakt. Nu, ik ga een strategie maken. Geen goede strategie. Allee, dat is niet mijn bedoeling hier. Mijn bedoeling is dat ik u alles laat zien waar alles wat staat. Oké, dus dat is echt de bedoeling. Oké, ik wil aandelen met een relative value hoger dan 1,05. Date of time is the time of search. Dat is dus vandaag. De relative value, het lange termijn koerspotentieel, ja, dat zit natuurlijk niet onder industrie of sector. Dat gaat over aandelen. Relative value, iets belangrijks, zit onder capital appreciation. Hier, relative value, moet hoger zijn dan 1,05. Dus bij operator kies ik hoger dan. Bij value, 1,05, kies ik altijd custom value, want dan kan u altijd iets invullen. Oké. Okay. Dan, buiten die hoge en lagere, u kan ook delta kiezen. En waarvoor is delta? Delta is een procentuele wijziging in een bepaalde periode. Bijvoorbeeld, ik wil aandelen waarbij de intrinsieke waarde, value, de afgelopen 13 weken met 6% is gestegen. Dus we gaan eens kijken. Aandelen waarbij vandaag de relative value, nee, sorry, de value, excuseer, de intrinsieke waarde, de value, zit onder stocks, capital appreciation value, die moet in 13 weken met 6% zijn gestegen. U kiest niet groter dan, want dan kan je wel zeggen 6, maar ja, daar bent u niks mee. Het moet in een bepaalde periode zijn, dus daarvoor kiezen we delta. 6% in 13 weken. Hoe doen we dat? Hier klikken we op value. U ziet hier 10 dagen. Dat veranderen we naar 13 weken. Gestegen met meer dan 6%. Die procent die hoeft u zelfs niet te typen. Die gaat automatisch tevoorschijn komen. Voilà, geef me alle aandelen
waarvan de value de afgelopen 13 weken met 6% is gestegen. Voilà, komen deze aandelen tevoorschijn. Oké, ik wil aandelen met een dividend yield hoger dan 1%. Dus u ziet hier dividend yield. Al die nulletjes die wil ik eruit, want ze moeten een dividend hebben van minstens 1%. We gaan eens zien. Hè. Hoe doen we dat? Dividend yield. Ook even. U hoeft hier op date of time niet automatisch te klikken. Dat gaat automatisch ook ingevuld worden. Dus kijk nu goed. Ik ga naar dividend yield. Dividend zit niet onder capital appreciation, maar hier onder dividend analysis. Yield. En dan ziet u, automatisch is hier time of search ingevuld. Oké, ze moeten een dividend yield hebben van minstens 1%, dus groter dan stock value 1. Als ik nu on search klik, al die met 0 dividend, die zijn eruit. Voilà. Ik wil dat de aandelen gesorteerd worden op relative safety. Hoe doen we dat? Hier, automatisch zijn ze gerangschikt, dat ziet u hier op VST. Dat wil ik niet, ik wil dat ze automatisch gerangschikt worden op RS. U zou erop kunnen klikken, absoluut, maar je kan het ook hier aanpassen. Drop-down menu, ik klik op de R en dan heeft u hier RS. Oké, en u gaat zien, als ik nu one search klik, gaan de aandelen automatisch op relative safety worden gesorteerd. Wat wil ik nog? Aandelen met een koers van minstens $10. Nu, die ga je er eigenlijk al uitfilteren als je op relative safety. Want je gaat nooit een aandeel hebben van $4 met een relative safety van 31. Dat gaat u niet tegenkomen. Maar goed, minstens $10. Geef me alle aandelen waarvan de price, de koers, split adjusted neem ik altijd. Als het aandeel een split of een reverse split ondergaat, dan wordt daar rekening mee gehouden. Dus split adjusted hoger dan $10. Altijd custom value $10. Dan wil ik aandelen met een volume van minstens 150.000 stuks. Oké, het volume. Stocks. Volume. Neem niet het gewone volume, maar het gemiddelde volume van de afgelopen 50 dagen. Minstens 150.000 stuks. Dus vanaf hier is het eigenlijk altijd hetzelfde. Hè? Groter dan. En bij value 150.000. Wat wil ik dan nog? Aandelen met een marktkap van... Hier, die kleintjes, die wil ik eruit. Aandelen met een marktkap van 1 miljard. Nu, die marktkap, u gaat dat zien, dat wordt uitgedrukt in miljoen dollar. Dus 496 miljoen dollar. Ik wil 1 miljard. Dus dan moet ik hier 1000 ingeven. Oké. Marktkap, waar zit dat? Onder aandelen. Onder marktkapitalisatie. Market cap. Hoger dan 1 miljard is dus 1000 miljoen. En dan ga je zien dat die twee kleine mannen hier van onder, dat die weg zijn. Voilà. U ziet hier market cap allemaal boven het miljard. Ik wil aandelen die binnen de 30 dagen ex-dividend gaan. Aandelen, dividend, ex-dividend. Dus ik wil niet alleen dat ze een dividend uitkeren, maar ik wil dat ook dat dividend binnen de 30 dagen ontvangen. Kleiner dan bij value. Ja, ik zeg hier 30 dagen, maar u kan ook custom kiezen en dan kan u natuurlijk gaan zeggen, nee, 27 dagen, ik zeg maar iets. Oké, 30 dagen. Kan je eens zien? Oké, ik heb er nog altijd. Dan wil ik aandelen die binnen de 10 dagen kwartaalresultaten rapporteren. Aandelen, capital appreciation, earnings date. Binnen de 10 dagen, kleiner dan. En dan bij value, ja, 10 dagen staat er niet, dus we kiezen custom value. Oké. Dan wil ik aandelen waarvan de sales, de omzet, het afgelopen jaar met minstens 3% is gestegen. Hoe doen we dat? Sales zit onder stocks. Sales.
3% in een jaar gestegen, dan gaan we terug naar, inderdaad, delta. Delta. 1 jaar, dat kan ik niet aanduiden. Ik kan enkel naar weken, dus ik maak daar 52 weken van. Hoger dan 3%. Zien wat er nu nog overblijft. Ah, nog één aandeel. Dat was mijn bedoeling, om eens te zien wat blijft er nog over. Dit aandeel gaat binnen de 30 dagen ex-dividend. Ik kan dat hier zien. 31 oktober gaat het ex-dividend. Ze hebben binnen de 10 dagen kwartaalresultaten. Earnings date 2 november. En dan wil ik dat ze afgelopen jaar minstens 3%, dat de omzet minstens 3% in een jaar is gestegen. Hier zie ik sales op een jaar 3,69% gestegen. Het is utility, zie ik. Maar eens kijken. Hè. 9 miljard marktkap. Het staat op buy. Verwachte winstgroei 9%. NPM, net profit margin 4. Dat is bijzonder laag. Waarschuwing is ook laag. Typisch voor die bedrijven met lage net profit margin. 3,6 dividend yield, etc. Nu, zoals gezegd, dit is wat mij betreft geen goede search. Enfin, ik sorteer op safety, dat is goed. De relative value is goed. Maar ik wil wel hiervoor waarschuwen. Hoe meer dat u van die strenge criteria gaat toevoegen, ja, hoe minder aandelen er eigenlijk tevoorschijn gaan komen. Natuurlijk, mijn bedoeling is om u te laten zien hoe kan u aan iets, hoe kan u alles eigenlijk zelf gaan opzoeken. Okay. Je kunt hier dan nog broodweder aan toevoegen. Hè? Geef me alle aandelen waarbij de koers broodweder, bijvoorbeeld de RAV, ja, in de voorbije 5 dagen moet de RSI boven de 30 is gegaan, ik zeg maar ietsje. Natuurlijk is dat hier buy. Je kunt echt, allez, zoveel, mijn bedoeling is gewoon om u te laten zien hoe kan je eigenlijk alles gaan liggen toevoegen in een strategie. Heel belangrijk is natuurlijk, stel dat je dat een goede strategie vindt, dat je die gaat bewaren. Je zou kunnen zeggen, oké, ik bewaar die in de map. My long searches. My long searches. Hoe doet u dat? Hier op de diskette, save as. Ja, oké, die laatste, die moet ik eerst verwijderen, want die was niet afgewerkt. Save as. Test. En dan ga ik hier naar my long search. Het is een long strategie. Hier kan u een woordje uitleg geven. Ik klik op oké. En dan ziet u hier in de map my long search, ziet u inderdaad test. Dat is mijn strategie die ik net heb aangemaakt. Voilà. Wat moet u onthouden van de tab Unisearch? Er zijn meer dan, ja, ik denk 250 voorgebouwde strategieën, zowel long als short strategieën. Ga eerst naar wat soort belegger u bent op basis van fundamentele analyse. Weet van het bestaan van de broodweder, dat is technische analyse en add-on module. En weet ook, het is geen verplichting, maar weet ook dat u zelf uw eigen strategie kan aanmaken. En stel dat je in de Unisearch een interessante strategie hebt gevonden, dan bent u misschien wel benieuwd hoe dat die strategie in het verleden heeft gepresteerd. En zoiets kan met de backtester. We gaan een strategie backtesten voor Europa. Dat is niet zo gemakkelijk, wetende dat, ja, de laatste 2 jaar zeer belabberd zijn. Hè. Vorig jaar was een bar slecht beursjaar. Dit jaar staat de bel weer al in het rood. Dus we maken het ons natuurlijk niet gemakkelijk nu. Maar goed, maakt niet uit. Het gaat erover over hoe maakt u een backtest. Want u weet, het kan. Ik zou deze search willen laten lopen. En die search die heet Comfort on the Move. Wacht eens even zien wat ik die heb gestoken. Dat is eentje dat ik zelf heb gemaakt. Ik ben vergeten welke map dat hier stond.
Weer Search a Special Search, inderdaad. Comfort on the move. Nee. Wacht, hè. Ik ga deze pakken. Seven Comforts. Ik kan ze alle twee pakken. Ik kan ze alle twee pakken. Seven Comfort, die staat in de map. Bear Market Beaters. Goed, we gaan eens kijken, hè. Oh. Probleem comfort on the move, dan ga je echt RT maal CI doen. RT is het korte termijn momentum. Die gaan wel klappen hebben gekregen, want ja, het is al 2 jaar aan het dalen. Maar goed, het maakt niet zoveel uit. Hè. Dus we gaan uiteindelijk doen 2023, 10. Test comfort on the move. Oei, ik moet de nieuwe doen natuurlijk. Hè. Okay. 2023, 10, 29. Test webinar. Hier kan u account settings maken. Nu, ik begin gewoon met $100.000. We gaan de trading system maken. Comfort on the move. Search a special search. Comfort on the move. Ik neem een trailing stop. %20. Intraday stops. Dus ja, sorry, ik ben iets te vlug, hè. Bij search moet je natuurlijk het juiste strategie gaan nemen. Dus ik zit onder de map Search, Special Search, Comfort on the Move. Bij stoploss kan u kiezen tussen allerlei stoplosses. Ik neem nu een trailing stoploss, vrij populair. Ik kan natuurlijk de Vectovis stoploss nemen. En dan bij more settings kies ik voor een portefeuille bijvoorbeeld met 5 aandelen. Automatically replace close position. Dat wil zeggen, als een aandeel door de stop los gaat, dan mag dat automatisch worden vervangen. Dit hou ik ook. Hè. Als er moet gekocht worden, ik ga niet met limieten werken. Dit is een belangrijke. Don't close any open position. Dat wil zeggen, als we van een down signaal naar een up signaal gaan, dan gaan we onze posities niet afsluiten. Waarom zou u het doen als een aandeel een dalende trend in een confirmed call down heeft overleefd? We gaan terug naar een confirmed call up. Dan kun je het toch maar beter bijhouden. Ik hou weer alle standaard invest average portfolio value. Hot lots, want round lots, dat is dat u telkens per 100 gaat kopen. Dat lijkt me wat te gek. Stel dat u Lotus Bakeries moet kopen. Stel dat het €6.000 staat. Je moet er 100 gaan kopen. Dat is toch al wel een probleempje dan. One day after sale. Ja, ik laat dit allemaal. Hier kan je zeggen, ja, geef maximaal bijvoorbeeld 3 aandelen per industrie of 3 aandelen per sector. Ik kan allemaal limieten gaan zetten. Ik ga dat nu niet doen. Ik hou eigenlijk de standaard instellingen. Mijn confirmed call down ga ik zeker niet shorten. Ik ga no action doen. Klik op finish. En dan ga ik bijvoorbeeld het een paar jaar teruggaan. Ik wil mijn eigen toch een beetje de kans geven. Want uiteindelijk, de laatste 2 jaar waren dramatisch. Allee, dramatisch. Europa is toch echt wel zwak. Ik zou het mij makkelijk kunnen maken en daar naar Amerika te gaan, maar dat gaan we niet doen. Dus ik was aan het twijfelen. Het zijn twee leuke strategieën, die comfort on the move of die andere. Maar goed, we gaan nu eerst deze nemen. Dan altijd de andere nog eens laten lopen. Wat zien we dan? Onderaan gaat u de grafiek zien. Als hij wil beginnen lopen, hij is vertrokken. We gebruiken de confirmed calls. We stappen in 2 januari 2017. We stappen uit eind, ja, nu, afgelopen vrijdag. Ik begin met €100.000. Dat is mijn rendement. Dat is mijn drawdown. Nu gaat corona komen. Voilà, hier.
Je ziet, hier was ik heel goed, maar 2018 was een heel slecht jaar. Ik was bijna alles kwijt. 19 goed beursjaar. 21 vrij goed, maar nu ga ik klappen krijgen natuurlijk. Hè. Oeh. Oké. Ik heb in totaal, nou, oké, Europa, nog 29,9%. Dat is de commissie, dat is de compounded rate of return. Met een drawdown is wel bijzonder hoog. We gaan eens zien, die andere search, dat ik die kan nemen. Je kan dus alle searches gaan nemen. Hè. Alle searches die dat erin staan, kan je zo gaan backtesten. Ik ga die safe en comfort eens doen. En dan gebeurt hetzelfde. Hè. Je ziet, dat gaat eigenlijk heel snel. Dus daarmee dat ik er eigenlijk wel twee vlug kan laten lopen. Deze gaat verlopen. Crescendo. Maar dat gaat nu ook een pak minder worden. Zeg. Dus ik zat hier nog 25 compounded. Die andere, die eerste, dat was ja, de T-maal CI. In bedemarkten high momentum stocks gaan kopen. Uiteindelijk krijg je die toch klappen. Dus dat is toch niet zo'n geweldig idee. Dit is iets anders. Hier gaan we ganse database sorteren op RS maal CI. En dat is wel een beter, vind ik persoonlijk. Die heeft sinds 2017 tot vandaag 140% winst. Dat is wel mooi. Dat is 13 compounded rate of return. Een drawdown is vrij hoog. Maar goed, we zitten in Europa. We hebben ook 20% trailing stop loss. Ik wil ook niet te veel transacties te doen, want dat weegt allemaal om het rendement. Maar goed, dit is wel een mooie. Hè? Dat ziet u toch ook wel. Die comfort on the move, dat blijft wel een van de sterkere Europese strategieën. Ik heb die, ja, ik heb toch veel gebacktest en dat geeft mij toch de beste rendementen. Hè? Comfort on the move, zeer interessant. Wat kan u nu nog doen? U kan dus gaan kopiëren, bijvoorbeeld voor een nieuwe stoploss aan te passen, converteren naar portfolio, verwijderen, dat gaan we niet doen, allerlei rapporten opvragen, allerlei transacties. Dan komen alle transacties aan en verkoop onder elkaar. Trade history, dat is verschillend. Bijvoorbeeld, hij koopt hier ASMI. Dan gaat hij zeggen, oké, hier hebben we ASMI gekocht en hier hebben we het verkocht. Dan ga je dat op één lijn krijgen. Bij transactions staat alles onder elkaar. En summary report, situational summary report, dan krijg je allerlei, ja, en zo. Nu, heel belangrijk in die backtester is dus die autotimer. Als u geen autotimer heeft, ja, dan kan u ook een backtest laten doen, maar dan moet u het manueel doen. Met autotimer, die gaat voor u zeggen, oké, confirmed call up, we stappen in. Confirmed call down bijvoorbeeld, u gaat short. Die gaat eigenlijk al het werk doen en u moet maar achterover leunen en toekijken. Autotimer, net als bij ProTrader, u kan het 1 maand gratis uittesten. Nadien, ja, ofwel koopt u het als u het de moeite vindt. Eenmalig bedrag, niet 4,95, want dat betaalt u online. Doe het via ons, u krijgt altijd 100 euro korting, 3,95, eenmalig. Of het zit in een real-time abonnement. Dan moet u niets betalen. Zolang u een real-time abonnement heeft, blijft u dan real-time en autotimer behouden. Mensen die meer informatie wensen of een gratis trial wensen van Autotimer, 30 dagen non-converting, zet het op mail naar ons, belgium@vectorvest.com en dan activeren wij het voor u. En dan zorgen we ervoor, als u dat vraagt, dat het na 30 dagen automatisch afloopt en dat er niets wordt gedebiteerd. Wat heeft u er nog bij de backtester? Video's over backtesten. En dan denk ik dat ik alles heb gezegd. Inderdaad, wat moet u onthouden voor de backtester? 1. Dat u zelf uw eigen backtesten kan aanmaken. Autotimer, dat is een add-on module, zit niet in het standaard abonnement, wel in een real-time abonnement. U kan het desgewenst eerst uitproberen en dan eventueel aanschaffen. Als u een strategie van mij kopieert, want soms behandel ik wel strategieën in mijn workshops, niet iedere maand. Vroeger deed ik dat iedere keer. Nu niet meer, doen we in deel 2 ook voor andere zaken. Als u een strategie kopieert, let dan op alle details, zodanig dat u dezelfde instellingen hebt als ikzelf. En dan gaan we naar de laatste tab voor vandaag. En dat is de portfolio. U kan uw eigen portfolio aanmaken, dat ga ik u zo dadelijk laten zien.
Maar u kan ook een strategie die u heeft gebacktest, kan u gaan omzetten naar inderdaad. Naar een portfolio. Dus even kijken, een bepaalde strategie die ik zoek voor subiet. En deze bijvoorbeeld. Je ziet hier, hè, de portfolio's. Ik ben beginnen geven die workshops in 2015. En ik heb BLR voor het eerst voorgesteld in 2016. Ik vind die fantastisch. Je moet nu eens kijken. BLR. 2016. Dat was ongeveer. Ik kijk bovenaan. Dit is augustus. Dit is september 2016. Ik zat toen op 2,2 miljoen. We zijn van 2,2 miljoen naar een top gegaan hier op 4,5 miljoen. Verdubbeld. Dan kwam de crash van 2022. Dit is trouwens de coronacrash. En nu zijn we ja, terug uit een dalken aan het kruipen. Hè. Dus we zaten hier op 2,9 miljoen en nu zitten we op 3,5 miljoen. Dus BLR volg ik al van toen. Ik heb dat toen gebacktest. Ik heb dat dan laten lopen tot september 2016. Maar u ziet, sindsdien blijft dat gewoon voortlopen. En ik word dan via mail verwittigd. Ja, welke aandelen zitten erin? Kijk, hier zit Novo Nordisk, werd in maart vorig jaar gekocht. Lijkt me een leuk moment om Novo te kopen. We staan daar op 67% winst. Ik zie heel vaak topbedrijven in BLR. Goed, dus dat is het leuke als je backtest, niet alleen die backtesten, maar dat je dat dan ook kunt omzetten naar portfolio en dat u dat ja, kan blijven opvolgen. Nu, ik zie hier BLR. Nogmaals, in 1996 heb ik die laten lopen tot 2017. We zullen die eens omzetten naar een portfolio. Dan heeft u dat gezien. Wat doen we dan? Convert. En dan zijn er twee mogelijkheden. Ofwel start ik met een lege portfolio, ofwel ga ik verder op het einde van de backtest. Dus, test lege PF BLR. 2023 10 bijvoorbeeld. Dus wat doen we dan? Ik start met een lege portefeuille. Ik ga je laten zien wat er gebeurt. Hij gaat de portefeuille bewaren. Portfolio 2023 test lege PF BLR has been created successfully. Ik open de portefeuille. En dan zou je normaal aandelen moeten gaan kopen. Normaal, u ziet, er gebeurt niks. Hoe komt dat? We zitten in een confirmed call down. Het belang van nooit te kopen in een confirmed call down. Wat is deze strategie? Kijk goed. In een confirmed call down koop ik nooit aandelen. Dus dat is de reden dat hier nu niets beweegt. Oké. Okay. We gaan deze strategie is gelopen tot 2017. Daar zitten dus 10 aandelen in die portefeuille. En we gaan eens kijken nu wat dat er gaat gebeuren. Dus ik doe convert. BLR. Vervolg. Continue from end of backtest. Dus u ziet het. Tot juni 2017. Ik doe oké. Okay. Ja, denk wel. Oké. Okay. Hij staat er hierin. Je ziet, ja, die kleur is natuurlijk niet optimaal. Ik ga die even veranderen door op het schroevendraaiertje te klikken. En dan gaan we de grafiekjes groter maken. Dus september 2017 was het zeker. Dan zaten we hier ergens. Hè. Dit is op 1,8 miljoen. Kijk eens, dit is de coronacrash. Naar boven. En deze heeft eigenlijk goed stand gehouden. Is minder hard gedaald. Ik ben hier op 3,9 miljoen. Gedaald en nu zit ik op 3.296.000. En dat is het leuke dat ik dan vanaf nu kan gaan zien. Oké, okay, welke aandelen zitten daarin bijvoorbeeld? Zaten daar toen in en gaan die nu door de stop los zijn gegaan? Kijk, ik heb die backtest laten lopen tot 2000... Wat was het? 2017. Sindsdien Accenture plus 168.
ga de sterkste eruit pakken. ST127, ondanks dat ST ondertussen gecrashed is. Home Depot 120, Humana 189, NetEase 279, Owali plus 240%. Kijk naar die workshop van april. BLR geeft soms echt, gaat die pareltjes ontdekken in een vrij vroeg stadium. Goed. Zo, ik ga die wel even deleten. Want je kunt maar een beperkt aantal aandelen zo. Wacht. Een beperkt aantal portefeuilles. Excuseer, ik was even afgeleid. Mannen kunnen geen twee dingen tegelijk, dat weet u wel. Dus ik was even eerst aan het verwijderen. Goed. Zo kan je dus backtesten die je hebt gedaan omzetten naar portfolio. Maar je kan ook je eigen portfolio's gaan aanmaken. En dat is misschien voor de meesten onder u het belangrijkste, hè? Dus we gaan naar My Portfolio. En dan staat hier Create a New Portfolio. Oké, 2023, daar gaan we weer. 1029 test, dan weet ik dat ik die achteraf kan verwijderen. Investment $100.000. Stel je voor dat dit ons budget is. We gaan ja, beurstax en transactiekosten. We gaan daarvan maken. Pakt 0,50. Dus als we kopen, verkopen, 0,50 is onze commissie. Voilà. Hij zou dat nu moeten aanmaken. Inderdaad, dit is mijn portfolio. Maar daar zit natuurlijk niks in. Nu ga ik u leren hoe dat u aandelen kan toevoegen. Add trade. Ik koop vandaag bijvoorbeeld United Health. De prijs nu is 525, dat was de openingskoers, dus afgelopen vrijdag 525. De slotkoers was 524. Maar natuurlijk, u kan hier zelf het bedrag gaan aanpassen. Ik koop bijvoorbeeld 15 stuks. Als ik klik op Edit, u ziet hier commissie, dan gaat hij zeggen, ah, oké, $39 commissie. Dus dat is de kostbasis, apply. Buy 15 aandelen United Health aan 525. Ik vind dat prima. Dan heb ik begin deze week een aandeel gekocht. Ja, alles is gedaald. Het maakt niet zoveel uit. Cintas bijvoorbeeld. Begin deze week. De openingskoers was toen, u ziet dat hier, op 23 oktober, een week geleden, was de openingskoers 4,98. Schoen, 20 stuks. Commissie $49. Apply. Oké. Ik heb nu United Health en Cintas gekocht. Ik klik op oké. Bent u zeker dat u de volgende trades wilt plaatsen? Ja. En zo kan u aandelen gaan toevoegen. U ziet dan hun RV, hun RS, earnings date. Ja, ze hebben al net gerapporteerd, dus alleen toch United Health. Cintas is altijd meer naar het einde. Ga wel tevoorschijn komen dan. Oké. Wat kunnen we nu nog doen? U ziet het, u kan aandelen kopen, maar u kan ook gaan shorten. Dat gaan we niet doen, maar weet dat het mogelijk is. Wat kan u nog doen hier bij Manage Portfolio? Deposit cash. Stel, u krijgt een schenking, er komt $15.000 bij. Kijk nu goed naar Buying Power. Ik klik op OK en die 82.000 wordt ineens 97.000. Oké. Wat gaan we nu doen? We gaan een dividend ontvangen. Ik heb een dividend ontvangen van United Health. Ik verzin dit allemaal. Hè. Het is gewoon om u te laten zien hoe dit kan. Ik ga overdrijven. $1000. Kijk nu goed naar die buying power. Die gaat van 97.000 naar 98.000. Ik kan nu optiepremies toevoegen. Cash afhouden. Of deposit erbij zetten, zoals daarnet gedaan, of cash afhalen. Bij reports kan u allerlei rapporten opvragen. Moet je maar eens uitproberen. Nu, is daar geen stop-loss op?
We kunnen een stoploss toevoegen. Hoe doen we dat? Hier via Edit. Build a custom trading system. Nu, stel dat je geen market timing hebt, dat je geen autotimer hebt, excuseer voor die backtesten, dat maakt niet uit. Ook dan kan je stoplosses toevoegen. We klikken dit uit. Bij de regels kies je strategie nee. Ik wil gewoon een stoploss. Ik wil in dit geval een trailing van bijvoorbeeld, zeg maar iets, hè, 22%. Ik klik op finish. En dan zegt hij, oké, je gebruikt geen market timing signalen, je gebruikt geen search, enkel een trailing stoploss van 22%. En dan is dit belangrijk. De Genius, dat is iets gratis, die gaat al het werk voor u doen. Die gaat u verwittigen. Dus die kan zeggen van, die kan u mailen, maar die kan ook zeggen, oké, als jij wilt dat een aandeel door de stoploss gaat, dan kan hij die positie afsluiten. Of, nee, stuur mij enkel een mailtje. Send alert only. Hoe vaak wilt je dat de Genius uw positie checkt? Bijvoorbeeld enkel bij end of day. Allee, dus enkel bij slotkoers of ook hier tijdens de dag. En wil je de Genius aan of af? Ik kies aan. Ik klik op bewaren. Dan gaat hij zeggen, oké, ik zie dat je een wijziging hebt gedaan. Je hebt een stoploss toegevoegd. Wil je die wijziging toevoegen op je bestaande posities of op de nieuwe posities die je nadien gaat nog toevoegen? Nee, apply to existing positions. En hier moet u gaan kijken. Bij stop criteria, hier staat none. En dit gaat veranderen automatisch in, inderdaad, 22% trailing stoploss. Hier bij activity log ziet u wat er gebeurd is. Ik heb $15.000 gestort. Ik heb een stoploss geactiveerd voor beide aandelen. Ik heb een $1.000 dividend ontvangen. Wat nog? Stel dat je bedenkt dat je hier zegt, nee, ik wil de vector is stoploss voor United Health. Rechtermuisknop, edit stoploss en de trailing verandert u in de vector is stoploss. Recommendation is sell. Dus als VectorVest een cel geeft, dan gaat hij op cel springen. Kijk nu goed, oké. En nu ziet u, United Health heeft een andere stoploss als Cintas. Wat kan u nu nog doen? En we zijn er bijna door. U kan via mail verwittigd worden, dus als dit door de stoploss gaat. Hoe doet u dat? Edit. Alert settings. En dan kan u kiezen ofwel een order, dus dan gaat bij ieder aandeel dat er de stoploss gaat, ga je een mail krijgen. Ik zou dat afraden. Doe gewoon die summary. Dan krijg je één mailtje, 's nachts, één mailtje per dag van al uw portefeuilles als er een aandeel wordt verkocht of gekocht. Dus ik klik voor portfolio summary. Apply. En dan gaat dat gebeuren. Save. Voilà. Dan ben ik aan het denken, heb ik nu het belangrijkste gezegd. Is er één iets belangrijk. Die Genius, die staat aan. Genius staat aan. Daardoor gaan wij dus verwittigd worden als een aandeel moet worden verkocht. Nu, als ik nu een aandeel wil toevoegen, dan gaat dat niet. Dan gaat hij zeggen, dat gaat niet, zolang de Genius aanstaat. Als ik een dividend wil toevoegen, dan gaat hij zeggen, dat gaat niet, zolang de Genius aanstaat. Dus als u een aandeel wilt toevoegen, moet u eerst de Genius afzetten. Edit, Genius off, save. En dan kan u terug aandelen toevoegen. Opties, premies, dividenden toevoegen. Oké. En dan kan u eventueel terug de Genius aanzetten. Apply to existing positions. En dan gaat hij terug u verwittigen als een aandeel door de stoploss gaat. Ik ga eens even piepen op mijn blad dat ik alles gezegd heb. Ik weet, backtester en portfolio, dat zijn de moeilijkste zaken. Hè. Dat is ook geen must dat je dat kent. Allee, dat is heel leuk als je dat kent. Maar het allerbelangrijkste is die homepagina, die color guard, de confirmed calls. De viewers, dat je weet, oké, van de aandelen, wat zijn die eigen indicatoren. Dat is belangrijk dat u dat kent. Die watchlisten, dat je weet,
Dividendpayers, dit zijn bedrijven die al 25 jaar een stijgend dividend uitkeren. S&P 500 zit hier. Dat ben ik misschien vergeten te zeggen. U kan al uw strategieën ook loslaten op de S&P 500 bijvoorbeeld, of op een bepaalde watchlist. Ik ga dat nog vlug laten zien. Geef me alle aandelen die in deze watchlist zitten. Filter by watchlist is gelijk aan. En dan verwijst u bijvoorbeeld naar de S&P. Oei. Ik zie dat ik niet te veel van de nek op de tak spring, maar ik bedenk me dit, dat dit toch ook wel heel interessant is. Hè? Je maakt een watchlist en je zegt, enkel laat ik dit los op de S&P. Of op de Russell 2000. De grafieken, dat je een mooie grafiek kan maken met layout, die u zelf leuk vindt. En de Unisearch, dat je eens gaat kijken in de bestaande searches, of dat u eventueel nieuwe searches kan aanmaken. Ik herinner me van vroeger, ik heb daar de eerste 2 jaar niks mee gedaan, met backtester, portfolio wel, maar ik weet, dat zijn ja, toch wel de 2 moeilijkste. Zolang u home, Colorguard, het belang van kent, de buy-to-sell ratio, de viewers kent, al die eigen indicatoren afprinten, u weet het, rechtermuisknop, view fullstock analysis report, grafieken, ook heel belangrijk, Unisearch, die BLR misschien als inspiratie gebruiken, dat is het belangrijkste. En die backtester, dat is echt geen must, is leuk als u dat wenst, maar weet dat dat eigenlijk aan zich geen must is om te doen. Goed. Wat moet u onthouden van de TAP portfolio? Dat u een backtest kan converteren naar een lege portefeuille of continue from end of backtest. Maak uw eigen portfolio aan. Weet van het bestaan van de Genius. Het is gratis, het zit erin. Weet dat u kan verwittigd worden via mail als een aandeel door een door u gekozen stoploss gaat. En dat er ook video's zitten in de TAP portfolio en in de Effectivist University. Zoals gezegd, ProTrader, technische analyse via de zoekmachine, eenmalig bedrag via ons 100 euro korting. U kan het kopen door te mailen belgium@effectivist.com of nederlands@effectivist.com. Meld ons dat u deze aan de slag met Effectivist webinar heeft gekeken en u krijgt er extra korting op. Weet ook dat u het altijd 1 maand gratis kan uitproberen. Zet er enkel bij non-converting. En dan kan u beslissen, ik koop het of ik doe er niets mee. Idem dit over de autotimer. Autotimer dient dus om te backtesten. Komende webinars. Volgende week zondag 5 november is er de online workshop livestream. Ik ben al op 6 locaties geweest. Morgen rijd ik nog naar Kortrijk. Dinsdag is het een thuiswedstrijd. In Sint-Katelijne-Waver, ik woon daar vrij dichtbij. Als u daar niet naartoe kan komen, geen probleem. Zondag 5 november om 9:30 morgens presenteer ik een, ja, toch wel een bijzondere strategie. Iets minder goed als BLR. Iets minder goed. Ik vind BLR schitterend, maar de strategie die ik nu laat zien is mijn tweede favoriete strategie. Dus, ik zou zeggen, zeker volgen deze online workshop, ofwel live ofwel achteraf. Zondag daarna is er het journaal, de 19e is het terug Q&A en de 26e is het terug journaal. Ook volgend jaar doen wij telkens 5 workshops in Brugge, 5 in Kortrijk, in Gent, Ramsdonk, Mechelen, Geel, Lummen en in Eindhoven. Alle details op effectivist.be. Voilà, we zijn er door voor vandaag. Ik hoop dat u het boeiend en leerrijk vond. Ik wil u hartelijk danken voor uw aandacht, want ik zie dat er mensen zijn, chapeau hè, die vanaf 6 uur zijn ingelogd voor de eerste workshop en die nog altijd aan het kijken zijn, die dus deze 3, niet workshops Tom, webinars aan de slag met Effectivist webinars hebben gevolgd. Dus dank voor uw aandacht. Weet dat ik u hoop te mogen verwelkomen op een van onze komende bijeenkomsten. Er zijn er nu nog 2, maar vanaf maandag 20 november starten de nieuwe reeks workshops op de 8 locaties. Ik hoop u daar te mogen verwelkomen en in afwachting daarvan wens ik u een heel fijne verderzetting van deze zondagavond en heel graag tot een volgende keer.